gewerkt. Jazeker. Ik vind het knap. Is dat zo? Met deze temperaturen wel. Ik dacht, we kregen hulp. Nou ja, we kunnen altijd onderhandelen natuurlijk. Hè. Ik zal eerst even netjes een handje geven. Hi, Gerry. Bas van der Zwaan. Hallo. L1. Kent je het programma? Ja, L1 ken ik wel. Onderweg. Oh ja. Hi, Hallo, handbuiten. Bas van der Zwaan. Wat is het plan? Het plan was de achtertuin eigenlijk. Oké, en dan begint ze in de voortuin. Klinkt logisch, hè? Nou ja, de meeste mensen hebben last van de buksenschaatje en ik ook, dus hebben we er allemaal uitgegoest. Oké. Dus dan maar gelijk alles, hè? En wat komt er in de plaats voor de buxus? We Gerry is de tuin. Hulpje. Oh, die is het hulpje. Nou Gerry, vertel. Nee, dus dus we zijn alles weer opnieuw aan het pakken. Dus nou is het gewoon weer. Dus we dachten, laten we hier eens mee beginnen. Nou ja, maar ze hebben toch een behoorlijke vorstperiode voorspeld. Ja, dat klopt, ja. Is dat dan wel gunstig om nou dingetjes te gaan planten? Nee, we planten, gaat er nou niks meer gebeuren. Oh, oké. Dat is pas in het voorjaar weer. Dat Dus is in het voorjaar. ja. Dus strootwerk en dan is het klaar. Wie is dan de meest handige van ook tweeën? Ik volg het maar op. Ja. Maar besticht de plannetjes maken dan, Gerry? Dat ook, ja. Ja? Ja. Ik ben ook niet de broertje om de hang met de test te halen. Oké. Maar dat heeft zich altijd wel gehad, dat ze Geer aanpakt. Ja. In de tuin en Boete, in en om het bezig. huis. Ja. Dus En hoe woont hij met z'n tweeën? dat niet. Ik heb net een ander hoes gekocht, dus ik gewoon ergens anders mee. We zijn wel samen, dus ik help wel. Ja, zeker. Dick is net een ander hoes Ja, gekocht. ja. Han. Ja. Is dat living apart together? Ja, Ja. dat is hem. Je ziet laters. Klopt. Wat grappig. Dus Dick woont hij Ja, dat klopt. alleen. Met mijn zoon, Wie al de steek? 16. Leuke leeftijd. Ja, zeker. Boeiende leeftijd. Ja. Kwijt er alles van. Is dat zo? Ja, wie heet er? Vince. Vince. En Vince die zit op de middelbare, neem ik aan. Die zit nog net op de middelbare, ja. Ja, eindexamen. Oh ja, HAVO. Citaverde, VMBO. VMBO. MAVO Plus, ja. En wat wil ik gaan doen? Die gaat naar het summercollege, ICT op. Dus die richting. Ja. Het is een computer. Ja, zoals al die jongens van de leeftijd zeg ik weer zeggen, hè. Oké. Maar denk ze wel dat het iets voor hem is? Oh, zeker wel, ja. En waar is Vince nou? Ja, dat is nou wie pap, hè. Oké. Is dat het weekend? Of de week? Zo ongeveer, ja. Zo ongeveer. Oké. Nee, want anders had ik gedacht van, dit kan misschien mij helpen, maar... Maar die heeft achter al met name geholpen ook, dus... Dus dat duidt er wel. Ja, zeker. Oké. Ja, zeker. Hey, en Han, wie lang kent je elkaar? We kennen elkaar al een jaar of 10. Ja. We zijn samen sinds een jaar of 2. Of twee. Ja. En waar kent je elkaar van dan? Van het tennissen. Van de tennis. Van de tennisclub. Ja. En 2 jaar geleden, wie is dat toen gegaan? Ja, allebei in een huwelijk. Ja. Dus dat ging allemaal niet meer zo lekker. En toen zijn we samengekomen. En heb je elkaar toen bewust opgezocht? Nee, we kosten elkaar eigenlijk al meer dan 10 jaar. Dus we hebben ook samen getennisd altijd, al die jaren al. Dus dat waren geen vreemden voor elkaar. Nee, maar wie komt ze dan uiteindelijk bij elkaar? Wie zet dan de eerste stap? Ja, dat is heel moeilijk. Of was dat ook bij je Dat was een tennissen? moeilijk verhaal. Dat Ja, was ook, ja. want we spelen samen competitie. Dus, Ja. Gemengd dubbel? Ja. Oog, ja. Oké. Niet Ja. overwinning Niet over competitie. onverdienstelijk, hè? Vertel. Nou ja, we zijn afgelopen jaar 2 keer kampioen geworden. Dus. Een clubkampioen? Nee, dat Of zie je dan. competitie? Dat ben ik weer geworden. Dat is weer- Competitiekampioen. Ja. Maar in een klasse die zo een beetje bethobbelt, hè. Zo'n hobbyklasse. Voor de gezelligheid, Voor de hè? gezelligheid, ja. Leuk. Ja, dat is ook gezellig. Fanatiek ook? Ja, ik ben wel fanatiek voor de club. Dus ik ben ook voorzitter van Weert Oost.
Dat is van de tennisclub. De busvoorzitter van de tennisvereniging. Ja. En de geeft ook nog het goede voorbeeld. Ik doe er nog met, joh. Is een bloeiende vereniging? Ja, het is moeilijk met leden, maar het neemt ook niet veel af. Dus het blijft een beetje constant zo. En dat is tegen de tendens in Nederland met tennis wat zo gaat. Dus dit toch redelijk op niveau blijven. Het is wel een woonwijk die nou groeiend is. Dus dat voor de leden aan was, zou je dat meer verkiezen. Deze week? Nee, dat is op Luik. Dus dat is weer aan de andere. Ja, Oké. Ja. Maar het succes van Kiki Bertens bijvoorbeeld, hè? Merk ze er iets van in mechjes die dan... Jeugd blijft moeilijk. Jeugd blijft moeilijk bij ons, ja. Dus hier is de andere club in Weert, die heeft meer jeugd. Dus dat gaat beter. Maar het blijft gewoon vrij moeilijk met jeugd aanwas. Want de kinderen hebben allerhande keuzes en ze kunnen voetballen, en ze kunnen hockeyen en ze kunnen teamsport. En tennis wordt ook vaak gezien als een bisport. En dat is jammer. Is Vincent een tennisser? Nee, dat is een echte voetballer. Dat is een echte voetballer. Ja? Ik heb pogingen gewaagd, maar voetbal is ook prima. Oké. Ja, fanatiek? Ja, heel fanatiek. Ja. Speelt hij in de onder 17 nog dan? Ik denk het wel, ja, hè? nog net. Ja, Ja. ja klopt. En gaat mama altijd kijken? Altijd. Ja? Of wat zeker zien. En vindt hij dat nog steeds leuk als Ja. ik kom kijken? Ja? Ja. Best ik rustig langs de lijn of lot ze zich wel huren? Nou, ik ben rustig. Ik leef mij, maar ik ben rustig. Oké. En zijn papa is in ieder geval de trainer-coach, dus die neemt Jan de honneur zwaar, zullen we het dan maar op. Oké, die mag dan nog schreeuwen, Ja, hè? precies. Oké. Han, heeft zich kinder? Ik heb 3 dochters. Wauw. Ja, dank je. En heb je ook co-ouderschap? Ja, nou, ze komen regelmatig bij mij. Het is niet echt co-ouderschap. Ze leven bij mijn ex-vrouw. En ze zijn bij mij door de week een paar keer en het weekend. En dat wisselt een beetje, wie het gaat. De jongste is 14. En dan een van 16 en een van 20. Dus die 20 die studeert al, die zit in Nijmegen. Op kamers? Op kamers. Ja. Ja. Dus die zal ze dan wat minder zijn, Die denk zijn ik? het minder. En die andere 2 die komen toch regelmatig binnen. Gewoon in de buurt. Dus, Gezellig? ja. Dus ik heb dat nu thuis heb, dus dat vind je wel fijn. Ja. En waarom heb ze besloten, ondanks het feit dat ze toch al 2 jaar met Gerry in relatie is, om dan toch nog een andere hoes te kopen? Ja, dat heeft meerdere redenen. Enerzijds omdat ik toch het voor mezelf lachen. Die vraag die kregen we zo vaak namelijk. Ja, precies. Omdat ik toch iets voor mezelf wilde opbouwen nog. En gewoon op mezelf iets wilde doen. En ook voor de dames zelf, voor de kinderen. Die het ook prettig vinden om een eigen huisje nog te hebben en een eigen tweede toer, zeg maar. En dat probeer ik ook voor ze te maken. Ja. En dat is een gezamenlijke beslissing dat we vooralsnog zo doorgaan. Ja. Oké. Dat is niks goed voor de toekomst, maar voorlopig is het gewoon zo. Ja. En de kinderen trekken ze ook wel eens samen op of komen ze elkaar tegen, Vince? Nee, ja, ze kennen elkaar wel inderdaad, via gezamenlijke vrienden, vriendinnen, klasgenoten. Dat wel, maar dat is toch iets angst. Anger interesse zo. Hè. Dus, Wie heb je dat dan bijvoorbeeld met de feestdagen gedaan? Ja, dat valt heel inderdaad. Nu zijn we voor de eerste keer samen geweest met de kinderen. Dat we iets gaan doen met de eerste kerstdag en tweede kerstdag zijn ze dan bij de andere ouder. Of andersom, dan maken we altijd afspraken over. En dat gaat redelijk goed. Ja. Het is een heel gepland toch, denk ik, of niet? Het is heel georganiseerd, ja. Ja, dat hoort op hier. Zitten er tennisters bij dich? Nou, toevallig die oudste die had altijd gebadmintond en die is nu sinds een paar maanden begonnen met tennissen. Dus die zit dan in Nijmegen en daar is ze gaan tennissen. Ja, dus die begint. Die is ook op haar 20ste? Ja. Nou, die heeft veel wel, hè. Die heeft gebadmintond, dus dat komt wel. En die andere 2 die hockeyen. Dus, ja. En ben je ook een trouwe bezoeker? Ik ben ook coach van een hockeyteam. ja, precies. Hij heeft toch al niks te doen, hè? Godsamme, wat Bezige bijen. Hè? Ja, maar het is wel leuk om het... Ja. Met zo'n druk Ik doe al een aantal jaar ook coachen.
En tennis en ook bij de badmintonclub heb ik in het bestuur gezegd, ik vind je wel, enerzijds vind ik dat leuk om te doen, dat is het belangrijkste. En aan de andere kant vind ik ook dat ze best gaat vrijwilligerswerk en zo. En dat doe ik in de vorm van bij de clubs van alles. Wat best ik voor een coach, Han? Ik ben een vrij rustige coach. Die indruk had ik al. Jawel. Ik ken ook wel eens op de scheids, maar ik moet daar een beetje op letten. Maar in het algemeen ben ik vrij rustig. Ja. Kent ze als coach gedurende de wedstrijd eigenlijk wel veel betekenen? Het zijn nu meisjes van 14, 15. Dan kent ze minder veel betekenen tijdens de wedstrijd dan meisjes van 8, 9. Was het eerst van meisjes die moesten nu naar rechts lopen of naar links lopen of naar voor lopen. Die loesten. Meisjes van 14, 15 die zijn nog met andere dingen bezig. En die moesten anders coachen. Die moesten hun gang laten gaan en dan kent ze alles opgelopen en dan loesten ze of niet. Het is allemaal moeilijker dan. En ik ben ook niet iemand die daar heel veel druk op legt. Dus ik vind echte coaches is ook een vak, moet ik zeggen. En dat, ik vind van de leukigheid, maar als ze de echte hockeycoaches dat is wie ook met voetbal of zo, dan loesteren ze beter, want dat zijn de echte coaches. Dus, Maar best tegen immers voor wie het resultaat heilig is, of staat bij dich het plezier voor op? Nou, ik vind het niet leuk om te verliezen. Dus, maar ik ben dan nog wel snel vergeten. En dus, dat ligt ook als ze echt duidelijk verlies van een partij die gewoon veel beter is, dan heb ik daar vrede mee. Maar als het net verlies of net door een foute beslissing van de scheids, dan kan ik wel even balen. Hè? Ja. Heel even. Heel even. Heel even, ja. En dan kan ze toch losloten. Ja. En als je samen, wees dan de meisje van de tieken? Gerry? Ik rangeer. Ja? Daar compenseer ik heel veel mee, dat is toch ook mooi. Nee, we zijn allebei heel fanatiek. Dus Dat is fanatiek tennis, En dat gaat ook altijd goed op de baan? Of zien er dan wel eens... Nee, over het algemeen gaat dat goed.